meeste bussen en treinen in de provincie die binnen van hem. Nou ja, hij is de baas van Arriva Nederland en zelfs van heel Noord-Europa. En toch bleef er in imago onder de man kleven. Dat hij zo gewoon is, zo authentiek. Een familieman, een belutsen en sociaal bestuurder. Die trouwens echt net benauwd is om als het mat de ramkoers te kiezen en het oorlogspaard te berinnen. De oude 2 jaar vocht er tegen de NS over de HSL, vocht er voor concessies in Friesland en andere provincies, vocht er hem naar de Europese top van zijn Arriva, maar vocht er echt in zijn trainen, doet in Dalfsen een machinist verongelukken. En water de tinten uitvochten bij Sportclub Heerenveen. Hoe authentiek kun je dan nog wezen? Welkom. Ja, dank je. In uw tijdelijke optrekje. Ja, hè? hoi. Bart. One. One. Ja. Jen Anne? Nee, Anne? ja, dat krijg ik. One. One, hè? One. Op zijn Fries. Ja, hè? Ja. Hoe klinkt de One op het hoofdkantoor van Engeland? Daar hebben ze verschillende Ja? vormen van, ja. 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 En wat is de mooiste? De minst mooie is Anne. Anne. Ja. Ja. Maar ze leren het wel. Ja. Is het One lastig als boeten Friesland dat je altijd uitlezen maar van het klinkt correct wat anders dan wat je hem denkt? Of maakt het dat Nou, niet ik hier er vroeger minder moeite mee dan nou. Ik ben nou Ja, hè? eigenlijk ben ik er wel grutsk op. Ja, ja, oké. We hadden het op One. Kom binnen, One. Ja. Hier gaan wij het doen. Dit is uw plak. Zie je plak? Nou, Was maar het lekkerst vindt. ik vind op een luie stoel altijd wel lekker. Oké. Net voor het op een bank lezen. Nee, dat is dan net de behoefte hoor. Maar wie weet komt dat nog? Misschien valt vandaag wel in slaap op die bank. Nou, ik ben niet net volle sliep nodig, hè, maar ik weet net wat deze omstandigheden teweeg brengen. Mooi zien nu zie je. Welke kleur is het sterkste? Zwarte, denk ik, hè? Zie je het wel? Ik Ja. weet het echt net. Jij volgens mij wel. Ik weet ook gewoon een zwarte. Mooi. Nee, hè? Weinig sleep nodig. Nee, Hoeveel slipt zo? wat ze? Hoeveel slipt zo? Nou, gemiddeld denk ik 4 uur per nacht. Ja? Ja. Structureel. Ja. Dat ken. Ja, dat blijkt. Dat blijkt. Ja, Is dat net heel ongezond? ja, volgens mijn vrouw wel. Ja. En volgens de dokter? Nou, die heb ik me net vregen. Oké. Oorne, mooie buschauffeurs, ik oorne in de zetel, of is het dan meneer Alsjeblieft, Hettinga? vriend, van de week hebben we nog een personeelsbijeenkomst in Limburg. Voor Ja. uw nieuwe collega's. Ja, oh, ja. En ik zei dat mijn sterke voorkeur heb. Ja? Sommigen vinden dat erg moeilijk en zelfs onmogelijk. Nou ja, Ja. dat moet ik respecteren. Maar ik vind dat zelf het leukst. Dat Ja, hè? schept ik het met die in een band. Hè. Omgekeerd overigens, doe ik dat wel vaak zelf hoor. Ja, Dat is dan wel uurtje in je huis. ja, Ja. dat is wel heel snel zo. We zijn een hele beleefde man. Beleefd naar boven en amicaal naar beneden, zeg maar. Ja, amicaal is denk ik net het juiste woord. Nee? Maar we proberen nou ja, op een hele prettige manier samen te werken. En daar voornam ik bij. Ja. Nou, uw eerste. Cheers. Wist er net in vroeger die het al de baas wezen voor? Nee. Nee? Nee, tot mijn 20ste ben ik een zeer onopvallend persoon. Ja? Ja. Ja? En wat is er dan gebeurd als er ergens een moment voor een haast als dacht van, en ook bats ik erin? Nou, dat zo agressief ging dat net. Nee. Maar ik merkte natuurlijk wel, ja, als je wat willen, Ja. dan moet je toch iets prominenter aanwezig wezen. Ja. Dan ik op dat moment weer. Moest me dat zelf wel wat oorleren, ja. Ja, hè? En dan uiteindelijk werd dat ik een natuurlijk gedrag. Maar dat wie vroeger zeker net zo. Nee, hè? Ik voel mezelf eigenlijk maar een grijze muis. Ja? Ja, misschien nog wel, maar toen zeker. Oké. Maar een grijze muis die dan wel ambitieus is? Of een grijze muis die het pas later tocht van... hey, misschien moet ik maar eens ambitieus worden. Ja, maar zo ambitieus heb ik eigenlijk nooit geweest. Nee? Nee, Nee, hè? nee. Maar je wordt net vanzelf directeur van zo'n bedrijf. Nee, en- maar en dat zo'n kan ik niet organisatie. eerder geweten zeggen. Dat heeft nooit meer een ambitie geweest of zo. Nee? Ja, maar op een bepaald moment is het natuurlijk wel zo, dan
is het cv het een zekere omvang. Ja. En een logica. dan is het vrij voor de hand liggen dat daarna ik wil weer eens een keer iets komt. Ja. Best haast 4, want dat is al jen bij Arriva. Nou, die volgende stap is natuurlijk al weer Dus- onkondig tot de toetreding tot de boord. Hè, De van internationale Arriva. directie. Zeg Ja. maar. Ja. Is het al in werking? Ja. Daar zit het al in, hè? Ja. En wat ik had het, ik zeg dat, ik was directeur Arriva Nederland. En op een gegeven moment dan treedt toe tot die internationale boord. En ik ben nu directeur Arriva Noord-Europa, zeg ik het goed. Doe je dan Nederland er in nog maar even bij? Of zit daar nou een andere directeur en daar sta ik op het bestuur van Arriva Nederland op een andere manier regels? Nou ja, de boord van Arriva Nederland moet wel wat uitbreiden worden. Ja. Om dit nog mogelijk te maken zien. En in hoeverre dit op hele lange termijn nog continueert wordt. Deze 2 petten op, zeg maar. Ja. Dat is ik de vraag. Hoe kast dat in? Maar dat is uiteindelijk is dat net. net te combineren. Nee. Dat is wel duidelijk, dat kan net. Nee. Ze zagen hem missen. Die Ik zal- ja, staken hoor. de buschauffeurs en die mopperen in de vakbonden en zo. Ja, nou, dat is... ik zou nooit zo snel stakende buschauffeurs missen. Want dat vind ik minder leuk. Ja. Maar dat heeft absoluut overal net natuurlijk. Dat Ja. gebeurt eens een keer en ja, dan hebben we het dan aan elkaar, proberen we er weer uit te komen. Dan ben van die incidenten die er ik bij hebben. Wat had het meest indruk maken? Het ongeluk in Dalfsen? Of het heel positief het omstellen in de internationale directie? Of het waarom win van een stukje Friesland? Of het Vira-moment? Wat had het meest... Was letter in je moment waarom eigenlijk eerst? Je bent oud en alles verdwijnt uit je geheugen, maar welke bloot het langste hingen? Nou, dat is wel het meest... Het echte grootste moment in die 15 jaar is geweest het terugwinnen van het contract in Friesland. Ja? Waarom? Nou, omdat in 2004 wij op een hele onrechtvaardige manier dat contract verlenen hebben. Hoe staat dat? Het gaat er gewoon om geld, die horen we dan gewoon keer. Ja, maar de concurrent die woon dat contract, Ja. maar erger dan een dumpprijs, Ja. die hebben er ik ontzettend veel ellende mee gehad. Mhm. Toen wij in 2012 die onbesteding woon en het Ja. contract terugkregen, Ja. dat was voor mij het absolute hoogtepunt in de afgelopen 15 jaar. En waar belt hij dan? Een ambtenaar of de, Nee, dat is de de gerepeteerde zelf. deputaire zelf? In dit geval weer het Johannes Kramer. Ja. En die zei: hoi Anne. Ik heb goed nijs als woorden van gelijke strekking. Ja. En ja, dan is het even onderkoeld en mooi en bla bla bla. En dan praat je pot. En dan luister je telefoon erop. En En dat dan? is echt een oerkreet, Ja? heb ik toen slaakt. Ja? Ik weet het precies, we zitten in de Heerenveen Skybox Ja? te wachten op het finale oordeel. Ja? Ja? En nou, toen kwam Is dat vanwege het rechtvaardigheidsgevoel of vanwege het belang van die concessie? Of is dat vanwege een vals Fries sentiment? Ja, Wat is het belangrijkste van die... juist die combinatie van die factoren maakt het tot het hoogtepunt. Ja? Juist hoofdkantoor zit er Ja. in Friesland. Ik ben zelf een Fries. We hebben dat contract destijds op onrechtvaardige groen verlen, Mhm. vind ik. Wij konden het winnen van het contract goed broeken in ons totale portfolio en ons groeianalyse. Mhm. En als onderdeel van die ooit die strategie die ik Ja. lanceert hier, paste dit ik heel perfect. Ja. Dat weer een succes wat ik wel weer kon broeken om te bewijzen dat wat we uitzetten hier ik echt werkte. Ja. Dus die combinatie van die oorzaken zorgde ervoor dat het een formidabel... Want dan wist ik, je komt er meer achter ons straks.
Op basis van... Nee, maar er wie al in voorgaan. Het wie net de eerste overwinning, maar het wie wel 12 of 13 in de rij. Mhm. Maar het zorgde er wel voor van, dat we wel de wien zeilen hier. Hè? Ja. Oké, en dan komt die oerkreet. En daarna de dronkenschap? Nee, toen kwam die oerkreet en dan moest naar het provinciehuis, hè? Want dan is er een persconferentie. Ja. Blierde gezichten op het provinciehoers van de Medje. Dat ken ik Dit uit is die de zoon? woord Arriva. Wie ben ik zelf? Ah, sorry. Ja, dank het voor al het zo lang compliment. niet? Dank voor het compliment. Omzet. Even waarop Oké. even beginnen. Dan ga ik een blunder maken. Dit is nou? Ja, ik Ja. zeg het. Dit is die zoon. Dat is mijn zoon, dit is mijn vrouw, Ja. dit is mijn orenzoon. Het is Roos, dit is mijn dochter. Maar, wacht even, hè? miljoen euro. Nou best bij een persconferentie op het provinciehuis. Ja, Puur zakelijk. Wat doen die vrouwen in Berne dan? nou dat is weer echt onvoorstelbaar. Is dat belangrijk? nou, Voor mij, persoonlijk? nou ja, zie, we hadden de afspraak dat wij thuis net over werk praten. Althans net Arriva. Mijn vrouw die praat 100 uur door haar werk. Wat ik trouwens fantastisch vind. Wat dat zij? Zij is peuterjuf. En zij maar Op wel de praten over Rinkelbel. haar peuters en Ja. dan moest net praten over die beurzen. Ik wilde net over praten. En dat vindt zij ook net raar als dat net vertelt. Nee, Nee. ik ben al 20 jaar bij elkaar en dat is wel lekker. Weet ze wat als directeur van Arriva best? Ja. Oké, maar dan ben je meer. Maar En nou mogen wat ze... natuurlijk gebeurt, Ja? niks menselijks is ik mij vreemd, Nee. dat zeker in ren naar die gunning, die bekendmaking, dat ben ik iets minder relaxed thuis. Die ben merken dat. Dan ben ik gewoon strontzagrijnig. Nee. Iets gespannener en misschien wat iets korter, boem. Dus er nooit zagrijnig echt gewoon thuis? Dat is denk ik van... Of dat staat er ook best met Berlin of met mailtjes of dat is gewoon helemaal voor hun even net beschikbaar best? Nee. Is dat echt net zo? Nee, nooit. Omgekeerd. Ik snap wel dat je dat net zou wijzen willen, maar dat zou maar nou dat dan is- ben je dat- toch dat- gewoon zo? Jawel, maar het is best wel eens bezet. Maar dat accepteert ik iedereen wel. Maar net... Maar dat nooit helemaal- 2 dagen. Nooit 2 dagen, dat is net yes wat ze zeiden, omdat het samen met die... Oh, nou, net die 12 uren. Nee? Nee. Dat gebeurt net. Hoe kan dat? Dat vind ik echt heel vreemd. Ik vind Knop dat, omschakelen. is dat een gave of is dat, of is dat omdat dat leert haast van oh, dan hoor ik mijn huwelijk net doorheen? Of, Nee, maar dat is gewoon inherent aan een persoon, denk ik. En ik ga naar die persconferentie en ik begin. Ik doe mijn verhaal. Hartstikke enthousiast natuurlijk. En want dat gaat in het provinciehuis altijd in een apart vertrek. Hè. Ze hebben er een aparte ronde. Hij zegt wat Vlak- ook tolven, dat weer in tijdelijke denk ik. Nee, dat wie al. Kijk in Is het al nee. in naai? Ja. Oké. Ja, wie naast die kamer van Sint Jorisma, nou, die grote zaal daar. Ja. En ik ben in mijn betoog en dan gaat die doorriepen. Ja. En ik zit wat verstrooid naar die door. Ik denk, wie... En dan komt ineens mijn vrouw Ja. en mijn treien nazaten. Oen, Tijdens die betoog. tijdens mijn betoog. En die was daar wat achter in de zeel Ja, aan de zijkant. voor het lucht komen. Komen ze binnen? Nou, toen hiek ik het even te kwad. Ja? Ik moest echt even met de kop schudden om net het te brekken. Want die combinatie van adrenaline en alles. En zo'n onverwacht moment, want ze het dus net onkondigd. Dat ze zo'n komen. Waarom dient het, denk je? Ja, dat is het ik maar. Ja. Het is een heel close teampje. De Hettingaatjes. Ik vind het mooi dat van de Kijk. dingen die we doen, Ja. oren lol hebben. Daar kan ik van genieten. En dat kan En mooi nog, dat. dat kan nog drijfwijzen om al die dingen tot wat die dorst. En die supporter van Heerenveen, die het voor hier in die hele vervelende tijd bij die voor de doorst die zei, wij leeuwen die onhetting net. Dat is net een integere mond. Dat is uiteindelijk wat ze op dat moment zeiden. Wat doet dat dan mooi die? Want Nou, je bent zelf zo van het ogen. Nee, maar dat is wel een verschil. Bij Heerenveen, bij de voetbalclub, maar dat is een wereld, een totaal andere wereld dan een volle meer rationele wereld als het zakenleven. Ja. Die handel, een voetbalwereld, ja, daar is alles ongeveer geoorloofd.
Ja. Inclusief het verkondigen van de meest grove leugens. Ik probeer het even, want ik ben geen sportjournalist, dus ik had het toen net alle keer bijgehouden. Maar toen zou die eerste bestuursfunctie kreeg bij Heerenveen, toen weer Robert Veenstra nog. Nee, dat wie na Robert Veenstra? Ja. Oké. Ten tijde van Robert Veenstra is er een onderzoek geweest, Ja. maar dat ging via de boeken. Dat weer dat Lense Koopmans verhaal. En toen kwam het One Tierboard, die constructie, met het stichtingsbestuur. Ja. En toen is dat Toen reden. ben ik erin gekomen. Ja. Dat hier echt tot de meisje in mij de enorme loyaliteit in de richting van Riemer van der Velde. Ja? Dat wie al een vreugde? Ja. Maar had er een moment geweest dat zoiets van, hé, achterover, ik dat hekje pakken matten en dan hier het hele oors rond? Of is het een... Achterhouden hier ik het nooit met het waan. Nee? Waar gaat hij dan op pensioen? Nou, de echte innerlijke intentie van een aantal belangrijke personen binnen de club. Dat heb ik me wel in vergist. Had zelf fouten maken? Altijd. Ik maak ze dagelijks fouten. Ja. Maar Concreet, wat is daar, wat haast daar fout in? nou, dat hoor ik maar voor mij. Omdat ik me ernstig voornomen heb Ja. om helemaal uit die situatie niks te zeggen als toezichthouder. Nee. Maar ik zou de laatste wezen om te zeggen dat ik tegen fout niet maak. En welke, dat moeten de oren maar om mij vertellen. Wat Als is, zij de, die behoefte vullen. wat is de grootste pine die het opleverd had? Wat het beste? Nou, er zijn toch een aantal mensen geweest. Werk, oren indrukken van hier. Mhm. En dat is toch wel een inschattingsfout geweest. Had vriendschap kosten? Goede relaties binnen wel, Ja. wel mooi verknald, ja. Ja. En dat vind ik wel een zonde eigenlijk. Ja. En waar had die band een rol spelen toen, hè, in het stoppen? Waar een belangrijke rol voor in gezin? In het besluit. Ja, die hebben een hele belangrijke rol spelen. Want ik kreeg in het begin van de juni een telefoontje, maar toen zie ik op 250 kilometer van Snits, Ja. dat er mogelijk, dat hier ze via de social media of zo Ja. oppikt, de veiligheidscoördinator Ja. van Heerenveen aan de telefoon, dat mogelijk een groep van Heerenveen supporters dus even een verhaal zo'n heli bij mij thuis. Op dat moment belde ik mijn zoon uit Grace Ja. en die zei, papa, ik weet niet hoe het met je is, Hm. maar nu hou je echt op met die onzin. Ja. Jij bent altijd weg. Wij zitten hier op kamers. En het vrouwelijk deel van ons vijfjes, die zit alleen thuis. Ja. Je ziet, dit kan niet. Ophouden met die hap, nu. Ja. Ja. Ik zeg, Pascal, je hebt 100% gelijk. Ja. We houden mee op, morgenochtend. Op dat moment besluit? Yes. Ja? Dat is de druppel. Ja? Ja. Ik heb die wel eerder zo, de Achilleshiel, dat is wie in de familie. Ja. Dan moet iedereen met zijn tegels afblowen. Maar viel dat net als een vlucht? Ja, dat zijn meesten. Maar dat maakt het dan niet meer uit? Helemaal niks. Nee? Ligt er lekker steeds een vlucht. Prima, dat raakt het mij net. Nee? En wat zou ik de maatregelen daarna? Tinny? Die heb ik daarna net weer sprutsen. Nee? Wat is die uitlaatklep? En nou, toch wel inderdaad een uren per dag lezen, dat, Ja? dat zeker, ja. Ik heb krijgenboeken meegenomen. Ja. Maar dan ben je in Blauwe Huis, dat mag toch of de komst van Blauwe Huis, dat mag toch een Reviaan wezen? Nou, dat is ik wel leuk als dat zo is. Ja. Dat heb ik jammer genoeg net bij me. Maar ik heb samen met de toenmalige president-commissaris van Arriva een hele periode gehad dat we
mooie uitspraken van Reven uitwisselde. Ja. En die heb ik alweer op een rijtje gezet. En hij Mutters is vullen is en reven is leven. Dat soort... Nee, hele mooie passages gewoon van hem. uit zijn boeken? Ja, Ja, oké. bijvoorbeeld moedig voorwaarts, Ja. doch waarheen. Ja. Dat soort gevleugelde uitspraken, nou, die zit er vol van. En Past wel bij die carrièrebeeld. ja, ongeveer. Naast mijn berg lag nog wel Orelier. Totaal andere orde, maar Ja. oma van Hugo Boss. Oké. Dat is geen literair boek, Nee. dat loopt net. Maar Hugo Boss is toch een leuke schrijver. Ja. Maar mijn mem is, die is ik. Die giet ik door een bepaald proces. Leeft hij nog? Ze leeft nog, Ja. maar ze heeft toch een flink aantal hersenbloedingen en TIA's enorme deuken oproen. Ja. Het feit dat ik die parallel zit en dat het me beheersen giet, daarom durf ik het net te lezen. Terwijl het eigenlijk mooi is natuurlijk om te zien hoe orend zo'n proces onderzoeken. Zeker zulke als Hugo Boss, wat ik een zeer gewaardeerd tv-persoonlijkheid vind. Vindt mooi een enorme eigen mening. Die durft te ventileren en die ik op een hele mooie, warme manier dingen kan beschouwen. Ik kom net op daar. Nee, hè? Nee, Nee. maar ik kom net door die drempel. Dan pak ik me weer een oorboek. En dan jij het lezen van heus net makkelijke kost. Want wat je voor me zou net makkelijke kost. Maar dat is 4 al van wat me emotioneel rekkert. Ja. Ben je bang voor die emoties dan soms zeker? Of net? Nou ja, je moet ergens natuurlijk wel voor zorgen dat het geheel net ervoor zorgt dat het de emmer overstroomt. Hè? Nee? Als die emoties er binnen, maar ze er misschien eens een keer die arme roer stremen liggen. Nou, dat moet me net riskeren. Nee? Ja, dat weet ik net. Nee, dat zeg ik mezelf als pseudopsycholoog. Oké. Nee, maar Kirst, ik zie zo van... Ik hel van die rationele kant hel ik wat druk voor. Zodat ik wat meer rond krijg om die emoties gaan te laten. Ja, Toch? ja, Maar dat is geen optie? voor mij net. Waarom niet? Mijn vrouw zou het vergelijkbare dingen. Ja. Ik broek even dat boek van Hugo Boss als even een simpel voorbeeld. Ja? Dus pin me net verst op dat voorbeeld. Maar het geeft me even simpel om de metaforische waarde daarvan. Zo is het uiteindelijk deep down zelf net leren toch gewoon dat boek pakken en lekker een potje janken? Nou, dat betekent dus dat ik iets opzoek met de Jan rondom of in dat hele scala van dingen die ik dagelijks doe. En dat wil ik net. Nee. Daarvoor Want dat is nog de, belangrijker als die emoties. nou ja, belangrijker. Ja, dat, ja. Ja? Ja. Het Roomse geloof is voor mij natuurlijk ook een hele belangrijk onderdeel van mijn hele bestaan. Mhm. In al zijn facetten. Ik ben blij dat het er onderdeel van uitmaakt zie. Ja, hè? Er is nog steeds oetsjoegen religieus, hè? Ja, hoe zo Rooms-Katholiek, ja. Ja, zelfs dat Ja, maakt het verschil in oetsjoeging ten opzichte van protestantisme? Of is dat gewoon een cultuurkwestie van daar ben ik net mee opgegroeid en dat... Nee, voor mij is dat een fundamenteel verschil. Ja? De eerste is op dit moment die Roomse kerken vind ik nog een bakermat van conservatisme. Ja. Of een steunpilaar van conservatisme. Maar wat mij betreft echt nodig is om überhaupt te voorkomen dat we met elkaar in een versnelling terugkomen van vernieuwingen. Die we hebben volgens mij op termijn al ontzettend volle speed van krijgen. Like what? Nou,
ik ben bijvoorbeeld een overtuigd voorstander van abortus en euthanasie. Ja? Ik vind het bijvoorbeeld heel erg dat er discussies gaande binnen op het ogenblik dat je jonge mensen al het recht jouwen om te beslissen over euthanasie, ja of nee. Mm-hmm. Ten opzichte van een periode van 15 jaar is dat wel een volgende stap verder. Want ik vreeg hem jou of een jong mens zich de consequenties overziet van die beslissing. Mm-hmm. Waarbij ik niemand het recht wil ontzeggen, en ik net wil zeggen dat iemand die in die omstandigheid zit, dat het net afgrijselijk is. Ik een jong mens kan ondraaglijk lijden. Mm-hmm. Maar kan een jong mens die ondraaglijk lijdt de beslissing nemen om dat te dwalen of net? En als nou... En 15 jaar durfde niemand nog die discussie te beginnen. En nou doen we dat wel. Maar dat komt omdat we ooit die grens oerstap gingen binnen van ja of nee, zijn euthanasie, zei ze. En 15 jaar later willen we die discussie voeren gaan. En waar komen we ernaar? En datzelfde geldt een beetje voor abortus. Want Maar dat getuigt abortus, toch hè, van gebrek aan vertrouwen in uw menselijke vermogens om ethische kwesties te beoordelen. ja, maar de mensen, ik vind Als dat je er dat vertrouwen net, dat wij nee, dat ik heb als het mensen- vertrouwen net. Want ik zie ermee steeds meer takgroeien naar. Ze willen alleen nog maar het allerbeste. Dat voorbeeld van abortus is daar in één adem mooi te noemen. Want ik verkondig vaak, als ik een discussie heb dat ik er zin ben. Dan komen ze meteen met het voorbeeld. Ja, maar stel je voor dat je dochter wordt verkracht. Mhm. Ja. Ben je er dan ook tegen? Ja. Ik vind de vraag unfair. Maar omgekeerd is het toch hetzelfde. Terug te zeggen in die euthanasie kwestie van ja, maar stel je voor dat het allemaal ben je dat zelf net beslissen kan. Dus de broekstek dat voorbeeld van dat redelijk specifieke geval om de hele range van euthanasie net te willen. Dat is toch hetzelfde als die kennis die je naar uit van stel je voor dat je dochter wordt verkracht, die broek die in en uit was ik om de hele range te beoordelen. Nee, maar omgekeerd voeren we nou die discussie hoe die jongeren al om die beslissing te nemen, ja of nee. En dat vind ik zorgelijk. Dat is een volgende stap in die hele discussie. Dus ik ben blij met dat anker. Maar Maar is de... Ik snap die zorg. Ik lijkt me volkomen logisch dat je die zorg gaat. Van, ken dat wel mooi bij hen en geven we daarin net te vier. Maar om dat te broeken als voorbeeld om te zeggen van... Dan moeten we helemaal geen euthanasie wijzen. Dan ontneemt zo daarmee toch ik die 80-jarige die een slimme ziekte had en dat laatste lijden niet meer ondergaan wil, ontneemt dat toch ik zijn zelfbeschikkingsrecht. Nee, maar gelukkig ging ik daar net over. Ik zei ze Nee, alleen maar nog- dat steunt de lijn van het kerken. Dus in die zin is dat mede wolhoeven natuurlijk. Misschien is dit wel een beetje een makkelijke keus. Maar de vraag kwam voort uit het feit dat ik blij ben dat die Roomse kerken die keuze maken en dat anker uitgooit. Zelf ben ik een principieel sjen, maar ik ben net in die site dat wetgeving nog gedaan moet maken worden. Ik hoorde de sirenes en het waren er gewoon te veel. En dan weet je gewoon, hier is iets mis. Dus ik was echt even ondaan. Want een trein op zijn kant, dat betekent dat er een hele heftige beweging is geweest. Normaal gesproken neemt een trein gewoon zijn object mee. En dat is hier dus niet gebeurd. Ik weet dat u contact heeft gehad hè, met de familie. Ja, dat is ook volgens de vaste procedure. Eerst via onze mensen die het dichtst op het werk zitten. En vervolgens willen we de zekerheid hebben dat een eventueel telefoontje van mij niet verkeerd valt. Dat kan natuurlijk altijd en daar heb ik dan heel veel begrip voor. Maar onze inschatting was dat dat niet het geval was. En toen heb ik zelf contact gezocht met de nabestaanden. En dat zijn hele heftige confrontaties. U dat de zwarte dag van Arriva? Of een, minder meer?
Nou, dat is wel de zwarte dag in de 15 jaar tot nu toe geweest, ja. Ja, hè? Ja. Ik word het op geen enkele manier bagatelliseren, maar ik ben toch verbaasd dat je beiden zo ontroerd is hier. Sowieso is de impact van een treinongeluk is heel groot. De aanblik is afgrijselijk gewoon. Wat dat voor ravage oorricht, dat is net te vergelijken met welk type ongeluk ik. Dus dat heeft sowieso impact. Vervolgens overlijdt dus een collega toch datzelfde ingrijpende ongeluk. Dat is een extra dimensie die daar leidt dat het volle impact op mij heeft. En waarom op mij persoonlijk? Dat is... ik realiseer me dat iedereen... Ik ben uiteindelijk, juridisch gezien, eindverantwoordelijk voor die hele toko. Op het moment dat er dan iets gebeurt, dan voel ik mij daar echt verantwoordelijk voor. Op het moment dat er dan iemand overlijdt, toch wat wij dagelijks doen, waar ik dus eindverantwoordelijk voor ben, dan heeft dat die impact op mijzelf. Ja. Op dat moment die emotie de overhand. Maar één ding weet ik zeker, gedurende die dag, maar ik op dat moment bloost toch op de top van die quivive. Want wat er net moet gebeuren, dat is dat terwijl de emotie die van die meester maakt, dat is die verstand verliest. Ja. Want de boel moet wel terugdraaien, dat onderzoek moet plakvinden. Mensen, maar de slachtoffers moeten de juiste dingen gebeuren. Wij moeten in ons bedrijf naar buiten de pers op de juiste manier te wedstrijden. We maken het onderzoek met op precies de voorgeschreven wijze plakvinden. Uw mensen met een rol spelen, kortom. Op tafels met stukken blauwe schakelen. En op het moment dat de emotie die te pakken krijgt, dan mag je dat nooit ten koste gaan van die dingen waar ik verantwoordelijk voor ben. En dat is ik zeker net gebeurd. Het wordt minder en minder mooi waar. Ja, dat was jammer eigenlijk. Ja. Nou ja. Maar het is tijdelijk, want ik heb begrepen dat de komende dagen weer een paar mooie dagen komen. Ja. En dat is toch, ja, wel lekkerder eigenlijk. En voor het programma is het ook wel leuk dat er verschil in zit. Dat je zo'n minder dagen hebt, dat je een mooie dagen hebt, weer zo. Dat is eigenlijk wel mooi. Maar ik net toch dat Sastre hier meer werden zo, joh. Ik denk dat dit weer de mooiste te nemen. Ja, het is 6 uur. Een vrouw kan als weer dat werk. We hebben geen zoomer en geen bel, dus we bepalen het zelf zo'n beetje. Ja. Hey. U bent dank u wel. dismissed. Oké. U wordt bedankt. Succes verder deze weken. Heel erg bedankt. Zeker even. Ja, leuk. Hey Anna, heel erg bedankt voor de komst, want ik vond het echt hartstikke mooi. Dank je. Super. Wel thuis. Hi. Doeg. Oeh.